Ja, goedemiddag. Het is hier een goedemiddag. Ik wil even wat zeggen, maar ik weet eigenlijk net zo best wat ik zeggen moet, want ik begrijp het net zo best. Ja, weet niet waarom er is hier, goeie jongen. Ik denk dat jongen beter even welkom kennen dat ik besopen ben, want dan heb ik vaak wat meer te melden en dan heb ik weer wat meer op tekst. Dus kom jongen mee, druk nog op een knop, ik heb het nooit goed, dan gaat het nou net doen. Oh. Oké, nou dan blok nog even een hele minuut stil. Hoe is het spel, hè? Dat is ook niet namelijk mee. Dat is niet namelijk mee. Niks, Harry, we hebben het eruit van hebben gehoord. Mooi, nou bedankt. Hoi. Nee,